Goeien, welkom bij Biend. Nou, yoga, etensboeken, yoga-vakanties en yoga-muziek is er weer wat nice van het yogafront. En Rianne Hoekstra vertelt aan zijn oer yoga-suppen. En sneu, dan is het voor Geert de Vries een hele bijzondere dag, want hij zal dan koning Willem-Alexander meenemen naar een oude Friese traditie. En we zullen het ook weer skeerkrie maar skielgen, want er is, als het goed is, Miranda Werkman. Miranda, live van het Oerol Festival oor. Waar is toch iets aan zijn cultureel mij verrassen? Ik heb juist een midden in het bos bij de vaststelling Hartskuiltje West. En die is van de makkers John Buisman en hij die arts. En zij komen al heel vaak op Oerol. En Twailien Jen zei van het verhaal van de Bennestjetten op Skilg in 1886. 50 band binnen doen in kwartskofkwartier het omkwam. En dat inspireerde hun tot maatje van een vaststelling. Klinkt wat minder zwier dan ik het nou vertel je. En Albert Jensma die bedarde in het Strittheater of een variant erop. Want hij moest mooi rennen en waar onderwijs trakteert op prachtige muzikale snoepjes. Zodat hij dat dan zelf zo mooi steeds in. Oké, Miranda, ontaast. Heel wat oors nou, want als de burgemeester op visite komt, ja, dan is dat al heel speciaal. Maar als je de hele dag maar de koning oploeken mooi, dan is het vanzelfs heel bijzonder. Geert, en dat is stoot van. Wist nou eigenlijk wat de onloekers is? Nee, maar een hele dij is het niet, hè? Want we weten natuurlijk van de koning, van koning Willem-Alexander, dat het als er ergens komt, dat hebben we ook weer in Canada, Amerika zien, dan is het vaak een jaloeren, trijketier op een plak. Hij komt oorloeren naar Ljouwta. Hij onthult een morgenschildering, dat is ongeveer om 2 uur op het Oudehoutse Kerkhof. En dan gaat er naar het Ceylon. En op het Ceylon om kwartiertrein richt er daar een gouden zwiep uit. Ja, precies. Want je bent nou, denk ik, al drok van mij met alle taalreadings. Ja, precies een heel protocol. En dan is het ook koning Willem-Alexander mooi nemen naar een oude Friese traditie. Zullen we even zien wat het correct in je hoort? Ja. Een fraaie met goud gemonteerde zweep, beschikbaar stelt door de koning. Dat wie de felbegeerde prijs van de winnaar van de Hienste draverijen in Ljouwert. Van 1823 aan waren die jaarlijks vrienden. Eerst op het Ceylon, later op de Hazestritwei en de Ewaal. Eind 19e eeuw rekken draven op de lange baan uit de Moorden en kwamen eind onder een jarenlange traditie. Nou, na meer dan een eeuw komt de nieuwe koning van Oranje naar Ljouwert om op een nij de gouden zwiepen uit te rikken. Ja, Jetty stelde dus de koning heel beschikbaar om die gouden zwiepen, de koningszwiepen uit te rikken. Ja. Waarom kwam er een eind aan deze traditie? Ja, nou, dat wordt wel eens zijn. Het werd zo in 1884 had er hier nog geweest, ik mijn dochter Emma. En toen is er dus nog een gouden zwiep ik Utrecht. Ja, de wordt wel zijn. Het socialisme in Friesland kwam op. Domela Nieuwenhuis wie in de kamer kwam. En dat de koning, ik hoor natuurlijk dat weer voor een wetrek. En Domela Nieuwenhuis had zelfs hier in de gevangenis zitten. Omdat de koning misledigen hier. Maar de meidje hebben kinderen zoeken. Maar misschien kwam er ook gewoon een eind aan de traditie. Omdat het, ja, de Hiense draverijen die dat verloren. Ja. En wat nou ik bad op Sneun, dat is 100 meter draven. Ongezadeld, we zeggen krijg beelden, dat klopt het net, het is net meer zeeën. Nee. Maar er ben geen beelden van die ouderwetse draverij. De Friese dravers overigens organiseren dat ik voor u. Dus daar ben we heel blij met de club de Friese dravers die dat ik weer door in die oude traditie. Maar ja, het kwam dus later waar het een hele oordraverij en dat de koning doet, dat het even, ja, dat ging weer naar achter doen waarschijnlijk. Ja, hey, en nou dus de koning Willem-Alexander is er dan bij, die zal hem dan ook uitdrukken. Ja. Hoe zit dat dan? Heeft hij hem nou weer beschikbaar gesteld? Heeft hij de gouden zwiepen betellen? Zijn vaderwoorden, koning Willem I, weer de eerste in 1823 die het beschikbaar stelde. Overigens als zwiep is net helemaal van goud, zuiver goud. Het Waardse krijgt ook al prachtig even zijn in de reportage van. Het is beslijm met goud, er zitten gouden elementen op. En dit is de zwiepen, die is beschikbaar gesteld of hebben even de linie van de Boelstra Olivier Stichting. En ja, zo goud, dat zou wat de prijzig geweest. Maar waar wordt het een aanleiding, als de koning hier weer is, dat het weer een traditie wordt. Want 1823 had Willem de eerste, dus die wie mijn zoon Frederik. En die had hem wel beschikbaar gesteld voor het eerst. En die had er, zei ik, dat het, weer om het 2 jaar, dat had ik wel sprake geweest, wie het om en om mij grens. Maar daar was die gouden sweep dus echt Utrecht namens de koning. Hij wil er net heel dicht bij. Maar het weer een heel groot evenement doen. Ja. Het wie groter als hier is de PC wie verletten natuurlijk hier de 50
een jongetje in de eeuw. Maar de keerspartijen hier stond dit al. Maar er kwamen duizenden mensen op aan. Ik had wel eens gezegd dat iemand op de fjouwe Friesen, die gie daarheen, die wie erbij. Ja, het was gigantisch, wat er op aan kwam. Elke keer woer dat sjen. En hier is verschillende draverijen. Hè. Hier is het met de merken, met de kermis, hier is het. En hier is dus die koningsdraverijen. Het wie overigens op een gegeven moment wie het op Waterloodag. Nou, en Waterloodag, dat is morgen, 18 juni. Denk ik van de slag bij Waterloo. En dan waart ik aan het zwiepen dan Utrecht. Ja, en natuurlijk de meeste. Je stond er trouwens in, hè, Rianne? Sneun een beetje in Ljouwert. Het is wat anders. Ik heb een verjaardag. Een verjaardag. Ja. Nou, wellicht, want die vraag wordt volgens mij ook heel vaak gesteld. Komt Maxima ook? Nee. Die komt net? Of wordt die net vaak gesteld? Verplichtingen. Oh, ja, die wordt dus jammer. heel vaak gesteld. Ja. Van komt koningin en Maxima net mij? Nee, maar ik ben ook heel blij natuurlijk dat koning Willem-Alexander komt. En dat er deze traditie weer oppakt. Want is het Maria Louise hier? Mijn hele club meisken ben we druk aan het organiseren. Ben we het hele jaar en alle evenementen. En dit is natuurlijk een prachtige bekroning. We hopen dat het een van de grote hoogtepunten wordt. Dat Willem-Alexander nog komt en die prijs trekt en die woordenschildering. En natuurlijk een heel protocol, hè, wat mij vol en wat mij niet. Wat voor vragen zit er al je stellen? Ja, daar mag je net op praten. Hè. Nee, dat is, maar goed. ik denk je mag een rietje gewoon vragen misschien voor die vervelende stilte momenten. Even, wat is het dan hoe? Nee, daar is net zo volle kons. Ben Bilker er ook bij. Dat is natuurlijk ook een Nassau Oranje kenner. En even Amalia, hoe is het bij de band? Dat het altijd goed. Misschien dat, ja. Nee, ik denk altijd oprecht, want we hebben verschillende dingen. Ik naar Den Haag Tastjoert, Starriering. Het is een hele professionele organisatie, dat Hof. Ze zijn ontzettend hard aan het tarrieren al op het evenement. En ja, dat komt goed. Hartstikke mooi. Ik wens je daar een heel mooie dag. Daar komt snoeien dus bij. Ja, we twaalf, dus de 2 uur dus op het Oordehouse het Sjerkhof. En dat begint dus al om 11:12 ik dus op het zeilen die draverij. En dan wordt het even stilzetten dat de koning er komt. En dan in de gouden sweepuitrekking op het kwartier op treien. Nou, het wordt magnifiek, denk ik. Ja, tinkertek. Weg van akte. Juste trouwens, zie je hier een bistenverzorger van Aquazoo in de studio. En die Aquazoo rennen namelijk een paar bisten om die het nog geen namen ha. En dat is lastig, vooral als ze die bistjes roppen willen. En dus had Aquazoo jou help nodig. Hey Niels, daar ben we weer. Wat voor bisten bin dit? Nou, dit zijn capybara's. Oh, die! Het liet je wel enorme cavia's. Dit is de mem, mij haar 2 been. En het klopt dat ze alle treien nog geen namen ha? Nee, ze hebben geen naam. Dan zie je dus treien namen. Oké, vertel Niels, de mem. Wat doet zij nou het allerliefst? Eten. Eten vindt ze het leukst inderdaad. Ze is ook een beetje het baasje over de 2. Ze is wel echt een mama. Streng wel. Vooral tegen de zoon is ze wel strenger. Maar tegen allebei is ze wel van ik eet eerst en daarna jullie. En de zoon, ik heb begrepen dat hij een beetje ondeugends is. Klopt dat? Hij is wel wat ondeugender inderdaad. Hij probeert ook soms wel het eten af te pakken van andere dieren hier op het eiland. Nou ja, en... dat moet hij natuurlijk niet doen. Dat moet hij niet doen. Wordt mama boos. Ja, en dan wordt mama boos. En de dochter, zij is de sportiefste van het stel. Zij is echt een zwemmer. Nou, ze zwemmen allemaal, dat kunnen ze met die vliezen doen. Maar zij doet dat best wel veel. Oké, wij weten genoeg. Zitten jo nou thuis op de bank en jo witte een namen voor een van deze treien een van deze treien cavia's, mail dus dan naar bient@omroepfriesland.nl. Nou Rianne, heeft al een suggestie? Ja, voor het jongetje. Nou, vertel. Sjouke Tabe. Sjouke Tabe. Nou, dat is toch mooi, hè? Nou, mailen hè, naar bient@omroepfriesland.nl. Rianne, dat is van Club Yoga in Ljouwert. En je mag wat nice, hè? Want yoga suppen, ik denk dat de meeste mensen die weten wel wat yoga is. Ja. Maar suppen, voor de mensen die dit net weten, wat is suppen? Suppen. Het woord sup staat voor stand-up paddelen. Dus staand paddelen eigenlijk. En dat is een trend die is overgewaaid uit Hawaii. En dan heeft iemand bedacht dat yoga eigenlijk ook wel heel erg leuk is op zo'n plank. En dat is het ook echt. En het is ook verrassend stabiel. Het lijkt ook wel een beetje op een yogamatje. En dus suppen en yoga is sup-yoga. Ja, maar met yoga dan denk ik eigenlijk aan mediteren en lezen en zitten. Maar bij peddelen, suppen, dan is het dus echt dat is een workout. Ja. Is dat eigenlijk wel een logische combinatie dan? Eigenlijk wel, ja. Want je doel van yoga is toch ontspanning. En ik zeg altijd, als je een avondje, eigenlijk een workshop, een les duurt zo 2,5 uur. Dus je bent echt een avond onderweg.
Maar je hebt eigenlijk het gevoel dat je het hele weekend op Terschelling geweest bent. En het is gewoon heel erg ontspannend. En je hebt en het water, je bent lekker buiten, je hebt de yoga. Ja, perfecte combi eigenlijk, vind ik. Nou, heb ik mooi West, Geert. Ja, Geert, kun je er iets bij voorstellen? Ik heb vorige keer 1 keer aan het Suppen West. Nou, ik hier moeite al om daar op steen te blijven op zo'n planken. Maar dus om dan nog yoga op te doen, denk ik. Nou, ik heb mooi West, ik heb mooi die. Want dat vindt dan... Hè, Hoe is dat eng? Nou, ik vond het net eng. Ik heb gelukkig mijn diploma's. Alleen, ja, de redactie vindt het dan leuk, hè, want dan is het leuk. De presentatoren en ik mooi doggen. Nou ja, Roelof, die jekken natuurlijk ook. Die hier een diploma. Maar zullen we even zien hoe het slag is? Ja, ik ben heel benieuwd. Nou, welkom bij de Sup Yoga. We gaan vandaag een mooi tochtje maken. We gaan direct nog yoga aan, Rianne. We gaan zo yoga. Ja, we gaan zo voor anker. En dan brengen we onze peddel even helemaal omhoog. Pak hem stevig beet. Neem nog een laatste in- en uitademing. En dan mag je even weer op je buik komen. En dan kijk je of je je enkels kunt pakken. Meester ook. Net lightje, hè? Je ademt naar je buik. Het been nu al boven je schouders wil hebben staan en dat je maar een heel klein setje nodig hebt om het andere been erbij te brengen. Oké. Nou, dat doen we volgende week. Ja, in deel 2. Dat doen we na een weekend. Ja, het is natuurlijk een fantastische omjouwing. Hè? Heerlijk op het wetter. Prachtig waar. Ik hier trouwens de oren wel spierpinen. Maar ja, op het wetter, dat verneem je wel. Ik kom hier echt aan rust. En dat is eigenlijk de bedoeling, de achterliggende gedachte van dit hele verhaal. Ja. Ja, en dat is ook wat je net zegt, van je denkt dan aan meditatie en liggen. En eigenlijk, yoga bestaat uit 8 onderdelen, waarvan 1 deel is het stukje houdingen, 1 deel is meditatie. Maar alle 8 delen die hebben tot doel om te ontspannen, om meer eenheid of balans, of mensen zeggen zen, hè, dat soort... Ja, want het is oerwijd dus eigenlijk vanuit Hawaii en uit Amerika. Slaat het een beetje om hier in Friesland? Is er een soort anima voor? Ja, het is best druk. We doen het nu voor de 3e zomer. Sowieso is er natuurlijk ook het stukje zonder yoga, suppen alleen. Dat is ook echt super booming. Je ziet dat ook wel, doen ze door het centrum. En ik denk dat veel mensen dit misschien nog niet kennen, maar toch is het ook al wel weer redelijk druk. En ja, het seizoen begint nu. We gaan nu de zomer in en we hebben een stuk of 10 data gepland. En we doen dat samen met Sup School Leeuwarden. En ja, dus er is een juf voor de yoga en een juf voor het suppen. Dus je leert echt van beide. Het is gewoon een hele leuke combi. Ja, maar Simmers, want als in de maand in het koren hier vaak en winters. De yoga alleen in de zomer. Het gaat ook alleen maar door als het zonnig is en niet te hard waait. Zoals bijvoorbeeld Oude Vreven, dat die echt ideaal en waardetype. Ja. Jongens, we moeten even naar Skielge, want ja, Doma is natuurlijk sneun. Hesto dus de kening hesto op de site. Ja. Dan kies dus net naar Oerol. Maar wij gaan nog wel naar Oerol, want daar is Miranda Werkman op het festival. Er is een heel soort theater, Miranda, op het eiland van heel absurd en kolderiek. Nou, ik was heel serieus. En dat was Bigelieks naar een vaststelling West oer Bennestjet. Een heftig onderwerp. Net echt de eerste vaststelling dat ik naar Taggi en Soe had ik op Oerol weer. Maar ja, wie het een mooie vaststelling? Ja, ik vond het een hele mooie voorstelling, want de makkers hadden er ik wel humor in stoppen. Ja? Het is net dat hij constant heel zwier is. Hartkuiltje hier de voorstelling. En ik vind het wel heel leuk dat de makkers dus ik inspireerd worden door verhalen van Skielge. 1886, 50 ben die in kwartskofketiet versterren door een mysterieuze ziekte. En dat liet wel zien sporen naai op het eiland. En dat inspireert John Buisman en zijn collega dus staat maatje van deze voorstelling. Leuk. Ja, en dan neemt ik altijd een soort van mystery guest mooi, hè? Maar waar haast er heen, West?
Ik had hem bij Teun Schoolwest, dat is de boekenboer op Vermeerum. En die weet een heel soort van de skiertnis. Ik van dit iertal 1886. En met hem ging ik naar het Tjerkhof op Hei. Er is net een soort stjen, dat verbaast je dan ik wel weer wat. Maar dat wie vissen te duur in die tijd. Maar de stjen die er nog wel binnen. En wat vertel ik je over wat er toen gebeurd is. Die speel ik weer een rol in de voorstelling. Hartskuiltje. Ik ging dus sterren met Teun School heen en we gingen dat bos in. En dan jij het lood van bennenstem die het vertellen, de naam van alle band die het doel omkwam binnen. En dan is het krek ambitie wat de ziel van die band je nog omdwalen. Laat mij het maar doen. Oké. Zal ik het weer doen? Nee, het gaat wel. Hoera! Een jongen! Hij heeft. Hij heeft 2 handjes. Hij heeft 2 voetjes. Hij heeft 10 vingertjes. In dat jaar, 1886, ben er een 100 mensen hier op te Schelling stonden. En wij van een 50 ben. Ja. Maar wat wie het dan voor ziekte? Ja, wat weet was ik. In de officiële stikken, dat is een lidsarchief in het dossier in het gemeentehuis. En die schreeuwen over roodvonk. Heersende kinderziekten, met name roodvonk. Het was in Hane en op West. En in het midden, in Rommerslaan en omstreken, is het net. Dus, nee, heel apart. Maar wie denken dus, want daar wordt ik heel erg de aandacht op vestigt in die brieven, dat de schoollokalen moeten ontsmet worden. Ja. Dus dat het via de school verspreid is. Je ben die namen die besmetting mee, komen thuis. Nou, er waren een Lietse ben, 3 of 4, die kregen die besmetting. Maar ja, die gingen dus dit. Maar dat contact, het was vroeger vanzelf nog volle isoleerder als het nu is. Die school in Meslans, die is helemaal vriebelang van de ziekte. Doe je oogjes eens open. Doe je oogjes eens open als ik dat zeg. Hij ademt weer. Helaas. Het is voorbij. Huis op huis ben dit. Draait waar hier 4. Maar ja, er was vroeger vanzelf ook een bepaalde mentaliteit van zalig is der kinderen lot, jong gestorven vroeg bij God. Dat troostte die mensen ik. Dus ja, dat moet wat met die mensen die nou, dat kan het hoor. En ik heb het lang niet verteld vanzelf, generatie, die had je nog gehoord. Dag Dirkje. Doe je de groetjes? Aan Daantje. En Wimmetje. Mooie tekst, hè, wat erop zit. Ja, 4 offers aan den dood in 21 dagen. Hoe zwaar valt mij dat kruis, toch moet ik het willig dragen. Hoe zwaar valt mij dat kruis, toch moet ik het willig dragen. En zwijgen, goden stil, die offers aan mij vraagt. Zijn doen is majesteit, hij doet wat hem behaagt. 4 offers aan den dood, in 21 dagen. Hoe zwaar valt mij dat kruis, toch moet ik het willig dragen. En zwijgen, goden stil, die de offers aan mij vraagt. Zijn doen is majesteit. Dat deed me wel. Fijn. Ik vind dat jullie. Het is natuurlijk een verbeelding van het waar gebeuren. Wij weten geen eens wat we nou zelf spelen, snap je? Wij weten niet of we nou kinderen zijn van 140 jaar, die toen de tijd leefden en nog steeds een beetje zorgen voor de zielen van de overleden kinderen. Of we zijn natuurlijk gewoon Heidi en John. Ja. Maar dat maakt me ook niet zo gek veel uit. Nou, jullie hebben het wel goed verwoord. Nee, heel fijn. Vind ik wel. Heel fijn.
Wij kennen die man nou ook weer van, maar we weten het nou, hè? Hij is van Lunatic. Hey, er wordt natuurlijk nog heel lang hoe de nijpraat, maar heel wat oors nou. Hij is toch ik bij Strittheater West, want ja, dat vind ik dan vaak leuk. En net alleen omdat het vergees is. Nou ja, als je als oeral bezieker net zo'n soort nocht hebt naar de vaststelling te gaan, dan bedaar je altijd wel in Strittheater. En dat is vaak het eerste contact met oeral. Albert Jesma, die bedaar ik in zijn vaststelling, een soort variant erop. Crossing, een muzikale kuiertocht. En onderwijzen wie er op onverwachte momenten muzikale optredens. En let even, Arjen, op die biezen. Deze wandeling is geen concert, maar een wandeling. Dus we gaan meestal door met wandelen, snel of heel langzaam. En het gaat erom om te luisteren. Er zijn geluiden en gezang van ons. Maar de eilanders leven hier en er zijn ook andere geluiden. Het is zo'n hele montage, collage van geluiden en gezang. 7 jaar lang moet ik zwerven, zwerven. De zee die geeft soms een beetje mee. Mama is back there, I feel down, so bring me up and always keep my feet on the ground. Je moet zeilen op de wind van vandaag. Niemand zingt een lied. Iemand eet zijn brood. Een mens alleen weet als hij liefde kent. Ja, Miranda, echt typisch oerol, hè? Lekker vaag. Ik heb die biezen letten, ik snap er niks van. Maar goed, waar ben je morgen? Nou, ik hoop in elk geval dat het morgen weer beter waar is. Morgen ben je bij het Theater en de Jonge Republiek. Hele dynamische vaststelling. En we zijn bij Dead End, een hele indrukwekkende vaststelling. Componeert door Sietse Proeksma over een heel actueel thema. Asielziekers, vluchteling. En dan is het maar goed dat ik je zit, Arjen, en de Stook gewoon in de studio best. Hoi! Dag, weer aan de morgen. Ik zal dan nog een keer speciaal op die biezen letten. Geert en Rianne, dank voor je komst. Ons 4 morgen, dan ben we er vanzelfs weer. Maar nog volle meer dus over het Oerolfestival. En voor nu nog een hele gezellige dag.